Hallo, ik ben Wilma. Wat fijn dat u kijkt. Ik ben eigenares van Handmade Studio Het Vingerhoedje, gelegen te Burgh-Haamstede. U gaat nu kijken naar een eigen ontwerp van mijn hand. Ik probeer zo goed als ik kan uitleg te geven via mijn film. Wilt u het patroon, neem dan vooral contact op via e-mail of kom eens langs in mijn studio in Burgh-Haamstede. Graag tot ziens en veel succes met mijn video. Sales Flip-Top handmop. Een rondbijtpatroon met een Magic Loop. Magic Loop breidt u met een rondbreinaald van minimaal 60 cm lang, 3 mm dik. We gebruiken een donkere en een lichte breigaren. We beginnen bij de top die over de vingers heen gaat. Zet 2 keer 9 steken op volgens de naadloze opzet met de rondbreinaald. Neem de rondbreinaald beide naaldeindes naast elkaar evenredig in de rechterkant. Van het donkere garen vouwt u de draad dubbel met 30 cm staart. Haak de vouw dus rond de voorste naald en kruis de draad 1 keer met de staarteinden naar u toe. Houd de naalden goed naast elkaar vast. Het is de eind. Neem de draden in de linkerhand, duim en wijsvinger nu tussen de draad. Spreid de vingers open. Houd de draadeindes vast met de andere vingers. Zo doet u dat ook met de klassieke opzet. Ga nu met de voorste duimdraad onderlangs tussen de naalden door en ga bovenlangs de achterste naald weer in startpositie. Plaats nu de achterste draad, de draad van de vinger, tussen de naalden onderlangs door en ga bovenlangs de voorste naald weer in startpositie. Herhaal deze handelingen totdat je op beide naalden 9 steken hebt. Mocht het te snel gaan, moet dan bij de eigen instellingen bij de YouTube het filmpje vertragen, zodat u goed duidelijk kan zien hoe de handelingen gaan. Dus met de vinger onderlangs naar de voorste, met de duim onderlangs naar de achterste. Een stukje versneld gegaan. Nog een paar steken, zodat ik aan beide kanten 9 steken heb. Telt het goed na, dat er echt duidelijk 9 steken op beide naalden staan. Laat de draden los. Pak de lange draad even met uw vinger vast van de rechterhand. En de korte duimdraad, noem ik het, die slaat u eventueel om de lange draad heen. De ene keer moet dat wel, de andere keer moet dat niet. En die houdt u goed vast met uw linkerhand. Met de lange draad gaan we nu breien. De achterste naald, daar blijven de steken gewoon staan. De voorste naald trekken we voorzichtig. Zorg dat er nog een klein lusje overblijft. Dus die trekken we voorzichtig door alle steken heen. Nu gaan we vervolgens de 9 steken op de achterste naald breien. Houd die duimdraad even goed vast. En brei de eerste steek. Zoals u weet zijn de eerste steken en zeker de eerste naalden altijd zeer lastig om te breien. Zeker in dit geval. Neem er de tijd voor. Maak eventueel de steek wat losser door ze eerst even wat
losser te maken, puntje te steken. Kijk, hier zien we dat doen. Ik kan nu gewoon 9 steken doorbreien. Ik heb het hier versneld gedaan, afgespeeld. En daar zijn we de laatste steek. De korte draad kan al losgelaten worden als je al een stuk of 4, 5 steken gedaan. Dat is de laatste steek. Draaien we het werk om. Trekken aan de koord de naald waar we mee gebreid hebben nu naar de steken gaan die op de draad stonden. En we trekken weer voorzichtig de andere naald eruit. Duwen de naald door tot het puntje. Zoals je ziet, daar is de korte draad, de wegdraad. Helemaal tot het puntje. En dan gaan we vervolgens de volgende 9 steken breien. We hebben steeds op de achterste naald gebreid, de eerste 2 naalden. Dat gaat vanaf nu anders. We gaan de voorste naald breien. Draai je het werk om. Want we vouwen het werk, vouwen we dubbel, zodat de averechte kant naar binnen komt en de rechterkant naar buiten. We slaan, zie, we hebben het omgedraaid, we slaan de draad over de naald heen, dat maakt het alleen maar makkelijker. En dan steken we de naald weer terug door de steek heen. Nu trekken we, omdat we het omgedraaid hebben, trekken we de achterste naald door en breien we op de voorste naald. Hier het patroon gepakt. Dit is wat we gedaan hebben. De eerste naald is grijs. Nu is het 1 steek grijs, de rest wit en weer 1 steek grijs. Zo gaan we het telpatroon helemaal volgen. Pakken er nu de lichte kleur erbij, want dat is de tweede naald. Eerste steek grijs, 7 steken wit en weer een steek grijs. Neem weer een staart van ongeveer 25 centimeter nu. Ik knoop hem om de staart van het donkere kleur heen. Ik vind dat makkelijker. Dan kan je gewoon doorbreien. Kijk goed uit met de eerste naalden breien, dat je niet met de korte draden breidt. Zelf heb ik het al een paar keer gedaan. Dus dat is echt een kwestie van opletten. Deze draden gebruiken we, de lange draden gebruiken we later om het lusje te haken. Eventueel. De draden over de achterste naald heen. Achterste naald trekken we voorzichtig door. En de voorste naald, daar gaan we breien. Dus een klein lusje aan de achterkant. En zoals u weet, de eerste naalden zijn altijd het lastigst, nu ook. 1 steek grijs. Ik haak door middel van het ophaken
van de ene kleur en het omslaan van de andere kleur. En gelijktijdig worden de draden meegebreid, meegeweven. Kijk, ik sla om met de andere kleur. En de donkere kleur blijft op mijn vinger zitten en die haak ik weer op. Nu niet, want ik moet alleen met de lichte kleur breien. Dus u ziet, ik breid de donkere kleur, ik weef de donkere kleur mee. Bij de laatste steken. En die moet grijs de allerlaatste. Eerste naald is gebreid. Nu gaan we terug. Dat betekent dat we weer exact hetzelfde patroon gaan breien. Dus weer 1 grijs, 7 wit. En 1 grijs. Draden op de achterste naald heen. Dus alleen maar makkelijker. Trekken de achterste naald weer voorzichtig er doorheen. Vouwen het werk goed dubbel. En we beginnen met 1 steek grijs. Excuus dat ik steeds uit beeld ben. Maar het is ontzettend lastig breien met de camera. En dan in beeld blijven. Want ik wil het zelf ook goed zien. En dat gaat dan niet, want de camera staat anders. Weer grijze, de donkere draad. Ook mee breien, mee wevend breien. Zeven steken wit. En de laatste steek is grijs. En zo is de tweede naald van het telpatroon gebreid. Kijk, dubbel vouwen, dat is in het begin zeker even belangrijk. Draai het weer om. En dan gaat de breidraden gaan dan over de naald heen. En nu ziet je blijft een beetje last houden van de staartdraden. Ja, zoals ik al zei, je hebt later waarschijnlijk nog een lusje te kunnen haken op de top. De achterste naald voorzichtig eruit trekken en de voorste naald terug. De rest van de top, dat ziet u in het tweede filmpje, het vervolg. U kan dat vinden op mijn YouTube kanaal. Graag tot ziens.